Welcome. This is the energy vibration for the Leos. The week is from Juni 20 tot en met 26. In deze week, jullie Leos nou recognize, there is a situatie waar een Stenbosch vrouw en haar kind was mishandeld door jullie Leos. And mensen nou recognize hoe ver jullie Leos have gegaan and hoe jullie Leos have created chaos voor je vrouw of voor een Stenbosch vrouw en haar kind. Nou, mensen nou recognize dat jullie Leo's zijn niet de eigenaar van some sort of informatie. Mensen recognize dat een Stenbosch vrouw en haar Scorpion kind informatie was verbruikt door jullie Leo's. Dus deze Stenbosch vrouw beschermt haar Scorpion kind en recognize dat jullie Leo's was degene dat haar informatie en haar kindinformatie misbruikt. Heel veel van jullie komen achter dat de rechterpak jullie Leo's dat het collaboreren met een ramvrouw. De rechterpak jullie Leo's en deze ramvrouw voor some sort of a fraud. Okay? Dus maandag een huge problematic situatie met Leo's dat het collaboreren met een ramvrouw, omdat mensen recognize dat deze ramvrouw en jullie Leo's creëren some sort of a fraud door de verbruiken van iemand anders data en informatie. En dat deze ramvrouw is een fraud. Mensen ook krijgen inzicht en recognize dat een scorpion, een vis, een dode visvrouw informatie was verbruikt. Deze dode visvrouw is de ouders van een Stenbosch. En nou mensen in authority hebben nou inzicht en informatie en recognize wie is de kind. Dat deze Stenbosch vrouw is de kind van deze dode vis. Either vrouw of man. En nou mensen krijgen inzicht omdat mensen recognize dat jullie Leo's have gedragen de documentatie en informatie van een dood visperson. En deze dood visperson vanuit de buitenland is de moeder van een Stenbosch. En nou de rechter stap in en gaat een situatie in balance brengen om de rechter recognize dat een ram, een fraude ram, is degene dat geeft jullie Leo de documentatie en informatie van deze dode visvrouw en zijn familie. This is the ouders van een Stenbosch in Nederlands, okay? And this is how jullie Leo's at some sort of a new start in Nederlands at gekrijker is door de falsification van documentation of deze dode visperson in het buitenland is in Nederlands strikt te komen. En mensen gaan recognize, no. De kind voor deze dode visperson leeft in Nederlands heel lang. Jij, Leo, zijn niet de eigenaar van deze data en informatie. Dus mensen gaan nou recognize dat jullie Leo's het kan reizen onder een Stenbosch dat al leeft in Nederlands voor heel lang. Jullie Leo's krijgen documentatie en informatie van een ramvrouw. Geef jullie deze documentatie en de dode ouders van een Stenbosch informatie om in Nederlands terug te komen. En de rechter komt in en recognize dat een maag en een ramvrouw was daarachter en ze gaat het dik doen. Woensdag is een dag waar mensen komen achter wat een scorpion en een vis hebben gedaan. Mensen nou recognize hoe een scorpion en een vis kunnen zoveel geld hebben verdiend, is doordat een stier en een scorpion en een visvrouw betaal geld om some sort of a new start voor een tweeling te geven en documentatie om de tweeling te geven. En de rechter pak een vis en een scorpion voor wat ze heeft gedaan. Dus de rechter is nou aan het opruimen van some sort of a fraud dat het creëert waar jullie Leo's hebben samengewerkt met een ram
en een ramman om some sort of een oneerlijk spelletje te doen om some sort of a new start in het verleden. Een new start dat ik kreeg had gedacht dat ze zal of hij of zij zullen krijgen direct behind this new start. Direct now recognize that a crave also jullie lees en een crave had gebruiken de dode informatie van een stembok dat al in Nederlands, dat woont in Nederlands voor een heel lange tijd, direct to recognize that jullie lees samen met de crave, en de crave is familielid van jou, had gebruiken deze stembok dode ouders, dat is een vis, informatie in Nederlands terug te komen. En nu ze maken een eind hier aan en beschermt. Dus bescherming komt voor een stembok person, waar deze stembok person informatie en ouders informatie was gebruikt door jullie Leeuws om in Nederlands te komen. En die nou recognize dat de stembok woont al over 20 jaar in Nederlands en dat iemand copy de stembok family data en informatie en geeft het aan jullie Leeuws. Dus het is zoiets als een huge onderzoek is geplaatst omdat die recognize dat deze stemboknaam komt vaker op. En mensen recognize dat jullie Leeuws gedraagt deze stembokperson familienaam en jullie Leeuws zijn niet familielid van deze stembokperson. Jullie Leeuws krijgt de documentatie van een ram en een rammeisje en een ramman in Nederlands te komen door de verbruiken van de family data en informatie van een stembok dat al in Nederlands is gewoon. Dus als je recognize is een stembok, zij hebben een kind dat is een scorpion. And the rector now recognize that jullie Leeuw gedraagt de scorpion, dat is de zoon van de stembok vrouw. En de stembok vrouw ouders, dat is een scorpion, is dood. En jullie Leeuws gebruiken of jullie Leeuws krijgt de data en informatie van een ramperson in Nederland. Dus geen nieuwe start voor jullie Leeuws en een crave, jullie Leeuws en je partner, is een heleboel probleem. En wat mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan en hoe een weeskal geeft een start aan een stembok in order to access data en informatie op een stembok. En nou de rechter gaat recognize wat deze weeskal heeft gedaan. It's so it's a weeskal offer a stembok person some sort of a new contractual overeenkomst in order om te krijgen deze person data en informatie aan een tweeling te geven. En de rechter recognize en komt keihard op deze weeskal, omdat de rechter recognize dat de data en informatie is from the computer of a weeskal person. En een weeskal person had gecollaboreerd met jullie Leeuws en een maag. Want de maag heeft deze weeskal betaald om documentatie en informatie van een stembok te krijgen. En de rechter of mensen in authority, want this is justice for the family of a stembok person, omdat justice come up on a maagperson en mensen recognize the connection met deze maagperson en jullie Leeuws. And justice, this is the energy of the rector, want mensen in authority now recognize all jullie Leeuws heeft een start gekregen en is door de verbruiker van een dood visperson, dat is de ouders of een stembok person, dat is al jullie Leeuws is teruggekomen in Nederlands. En de kleine kind van deze dood visperson is jullie Leeuwman gebruikt deze scorpion informatie, want as you recognize, this is a stembok and the scorpion son. En de stembok vrouw, son is missing. En de stembok vraagt de overheid te bekijken en vertel, hey, mijn moeder is overlijden, dit is de informatie van mijn moeder. En mijn zonnaam is zo. En nou die recognize dat jullie Leeuw gedraagt de naam van deze scorpion dat is vermist.
En zodra de rechter kwam keihard op een maag. Omdat de rechter recognized dat de maag was hier achter. Okay? Een kreeg man en een kreeg vrouw is een heleboel problemen. Een kreeg man probeert een kreeg vrouw some sort of a new story te geven. Maar er is een intersection, want mensen nou recognize wat een kreeg heeft gedaan. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een kreeg en een weeskaal collaboreren om een stemboek, some sort of a new story te krijgen, om de data en informatie van de stemboek te krijgen. En zodra de rechters dan keihard nou teken deze weeskaal. Deze weeskaal is een manager of a supervisor in a corporation institution dat access de data en informatie van deze stemboek. En geef het aan een tweeling, some sort of a new story te krijgen en nou een fifth person or recognize hoe een onderkreef is in Nederlands is terechtgekomen is door de verbruikster van een stemboek dat is al in Nederlands gewoon fifth person ouders informatie. Dus dit is de ouders informatie van deze stemboek. Dus nou deze stemboek wordt beschermd. Mensen nou recognize en krijgen een heleboel informatie over een weeskaal. And recognize the collaboration of a weeskaal en een kreef. Mensen nou krijgen inzicht van een weeskaal en een scorpion. En wat een weeskaal en een scorpion op de workvloer heeft gedaan. Nou, een weeskaal kan some sort of a tijd in de bak krijgen voor wat ze heeft gedaan. Omdat nou, ze gaat even terugkijken om de samenwerking van een weeskaal en een scorpion in het verleden. Omdat ze nou recognize dat mensen verdient heel veel geld door dingen te doen dat was niet door de bocht. Dus hier de raad van fortune is dat iets wat jullie Leeuw heeft gedaan samen met de maag in het verleden kom even boven water. Mensen nou recognize hoe een kreef is in Nederland strikt gekomen. Dat jullie Leeuw en een kreef is onder de data en informatie van een dode vispersoon. Dat is dood in het buitenland. En zijn kind, dat is een stemboek, woont in Nederland. En een kreef, jullie Leeuws, hebben de data en informatie van deze doodvispersoon gebruikt. Omdat jullie weten dat de stemboek woont al in Nederland. En nu de rechter gaat alles cancelen en beschermt deze stemboek en zijn familie en de family data. Nu de rechter recognize de chaos dat deze stemboek heeft meegemaakt. En hier geen nieuwe start voor een weeskaal en een waterman. Mensen nou recognize wat een weeskaal en een waterman koppel heeft gedaan. Dus hier, some sort of a new start dat een kreef heeft gevraagd voor gaat niet lukken. Omdat mensen recognize dat deze kreef is en gebruik documentatie van een dode iemand dood family informatie uit het buitenland. Dus some sort of a offer dat jullie Leeuws wil en hoop te krijgen. Mensen recognize how jullie Leeuws eerst in Nederland terechtgekomen is onder de kindnaam van een stemboekvrouw. Dus ik zie heel veel liefde is hier getoond. Dus bescherming komt voor een doodvisvrouw of man. Deze dood mensen nou recognize dat deze dood mensen informatie was verbruikt door jullie Leeuws, een kreef en een weeskaal. Een weeskaal, geen nieuwe start voor een weeskaal. Mensen nou recognize, de rechter komt keihard op een waterman en een weeskaal. Geen nieuwe start voor een scorpion en een vispersoon. De rechter nou recognize de samenwerking van een weeskaal, een scorpion, een vis. En hoe ze have some sort of a nieuwe contractual overeenkomst willen geven aan een tweeling.
door de verbruikster van een steenbok dat al in Nederlands gewoond and recognized that the documentatie was voor de ouders of een steenbok. Dus weet je, het is een situatie dat mensen in authority gaat nou een situatie rechtzetten. Want mensen in authority hadden geen idee wat een steenbok heeft meegemaakt. En een steenbok blijven zeggen, mijn scorpion kind is vermist, mijn kind is vermist, mijn kind is vermist. Alsjeblieft, kan jullie helpen? Omdat dit is de naam van mijn ouders, dit is de naam van mijn kind. En mensen gaan recognize dat een weeskal was the one that copied the data and informatie en gaf het aan een grave. En jullie Leeuws. En help jullie Leeuws en je partner om een steenbok teken te werken. En nou de rechter staan keihard tekenen maak mensen en recognize hoe ver een maag en een kreefman heeft gegaan om een steenbok aan haar kind teken te werken. En ik zie dat die gaat nou deze dode visperson en zijn kind, omdat mensen was niet van op de ogen wat een steenbokvrouw had meegemaakt. De steenbokvrouw en zit, mijn kind is vermissen, alsjeblieft, ik vraag voor hulp. En nou, de steenbok hebben naar mensen in de overheid gemaild en zeiden, graag, ik vraag je hulp omdat mijn kind is vermissen. Nou, deze scorpion is vermissen voor bijna 3 jaar. En de steenbok is teruggekomen van de Verenigde Staten. En is nu 3 jaar dat haar en haar familie hebben niks van haar kind. Dat is de scorpion gehoord. En de steenbok maakt ze zorgen. Ze hebben stress, ziekte. Ze hebben allerlei ziekte gekregen door de stress van haar kind is vermissen. En nu mensen gaan recognize dat een Leeuw woont in Nederland onder dezelfde naam. En mensen gaan recognize dat deze Leeuw moeder is een scorpion. En een scorpion was the one who betaald voor de documentatie voor deze scorpion geeft het aan haar Leeuwson in Nederland terug te komen. Dus mensen nou recognize Jezus Christus. No wonder this. Want mensen denken, is die vrouw gek of zo? En mensen recognize Jezus, het is waar. De vrouw had echt opgevraagd en gezegd, mijn ouders naam is dit. En de ding is dat de rechter gaat recognize, de informatie was gestuurd naar Nederlands. Weet je, is zoiets als Amerika of Amerika gaat zeggen, ja, maar we hebben de informatie heel lang. We weten dat zij gewoon, de steenbokken wonen heel lang in Nederland. Dus waarom was de informatie niet verwerkt onder de steenbokdata en informatie? Omdat het is een situatie, dat is niet complex, maar iemand maakt het complex. Omdat iemand had some sort of a haat tegen deze steenbok. En mensen gaan recognize, die vrouw hebben niks gedaan. De vrouw zit mensen te helpen. Die gaat recognize dat die vrouw is iemand dat helpt mensen graag. En de vrouw zit mensen te helpen, kom achter en recognize iets wat gebeurt. En Nederland was ook bijgetrokken. De vrouw zit de Verenigde Staten en Nederlands te helpen. En doordat mensen haar kind gepakt. En het is zoiets als niemand weet waar de kind is. En dan die beginnen in Nederlands te zoeken en recognize dat iemand in Nederland woont onder de vrouw, kind en is jullie Leeuws. En ze gaat het recht zetten. Want jullie Leeuws is nou een probleem. Omdat mensen recognize dat deze Leeuw leven onder de steenbokvrouw informatie in Nederland. Dus een zeker wordt gehoord omdat de steenbokvrouw, ik zie bescherming voor de steenbokvrouw, data en informatie, omdat, weet je, de Verenigde Staten gaat zeggen, ja, maar deze informatie was van 1999 naar Nederlands gestuurd. Na 9/11, we weten het, deze steenbokvrouw, we weten over waar ze woont in Nederland, we weten deze persoon. Dus mensen gaan recognize dat multiple mensen hebben dezelfde naam van deze steenbokvrouw. En
mensen gaan nou recognize Jezus alle deze mensen leven onder de stembokvrouw, familiedata en informatie. En zo gaat ze de situatie oplossen. Nou, een scorpionvrouw is in een heleboel problemen. Omdat mensen gaan recognize dat een scorpionvrouw het betaalt voor de data en informatie van de stembok vrouws kind. En geef het aan haar. En hier, mensen gaan recognize, want de maakman gaat in de gevangenis. En mensen gaan recognize dat een weeskal is degene dat access de details en informatie en probeer aan een crave some sort of a new start te geven. En mensen, de rechter, as you recognize, de rechter komt keihard op deze crave en jullie layers en je partner voor de daden wat je hebt gedaan. En geen nieuwe start voor een crave, geen nieuwe start voor een Waterman koppel en geen nieuwe start omdat die recognize dat de weeskal was achter de data en informatie te access van deze stembok vrouw en haar kind. Dus het is een rampant situatie, dames en heren. En jullie layers, je ziet het ding is dat jullie layers moeten nou recognize dat jij wil profiteren van andere mensen, maar andere mensen leven is in problemen. Jullie layers have creëerd zoveel chaos voor overheid institution dat het is niet normaal. Dus voor de rest van jullie layers, it is a good week. De rest van jullie layers krijgt some sort of a offer. De rest van jullie layers, dat is goed bezig en deed dingen. Nou, we gaan even bekijken. A Ramman, mensen recognize that jullie layer had collaborated with a Ramman and did iets that was niet door de boek. Jullie layers en a Ramman en a crave wordt gepakt voor fraudeur in documentatie van buitenlanders, family informatie en data. Heel veel van jullie layers overkomen wat een scorpion en een visvrouw heeft gedaan. Mensen nou recognize hoe een stiervrouw, een stier. Dit is mee te maken met geld wat een scorpionvrouw had betaald. Mensen nou recognize. Mensen krijgen inzicht over hoe een young crave is in Nederland terechtgekomen. Mensen recognize dat deze young crave had gebruikt een stembok informatie, ouders informatie. En dat is hoe deze crave is in Europa of Nederland terechtgekomen onder de data en informatie van een stembok dat is al in Nederlands gevonden. Stierman gaat echt in de gevangenis en mensen nou beginnen een tweeling, een groot onderzoek aan een tweeling te doen, omdat mensen gaat even zien als deze tweeling hadden meerdere mensen nieuwe kans gegeven om in Nederlands te komen om de volste benodigdheid. Dus deze situatie komt op. Dus jullie layers dat wil een nieuwe start with your partner, het gaat niet lukken. Jullie layers dat wil een crave helpen om een nieuwe start, het gaat niet lukken. Een weeskal is nou onder de inzicht van mensen in authority, omdat mensen in authority recognize dat een weeskal was degene dat access data en informatie van een stembok en haar familie en geef het aan jullie layers. Namaste, tot de volgende keer.